heel lang geleden woonde in een verlaten toren in het donkere bos een mooi meisje met prachtig lang gouden haar. En haar naam was Rapunzel. Oei, ik heb inderdaad echt heel lang haar. En dat hele lange haar hing iedere morgen langs de toren in de zon te stralen. Ja, ja, je moet het elke morgen luchten. Vanaf de toren kon je het haar van heinde en verre zien glanzen. En op een dag kwam er een prins voorbij. Die had gehoord van Rapunzel en haar prachtige lange haar. En hij wilde met haar trouwen. Ik hoop dat ik hier goed ben. Rapunzel! Nou, dat zijn wel heel veel gouden haren. Hallo, is daar iemand? Oh, Rapunzel. Ik kan je stem horen, maar ik zie je niet. Ogenblikje. Rapunzel, ik heb van jou en je wonderschone haar gehoord. Mag ik in je mooie toren komen om met je te trouwen? Wacht even, ik moet me eerst nog even opmaken. Ah, nee, maar dat heb jij toch helemaal niet nodig? Je bent zo al mooi genoeg. Laat je gouden haar voor me zakken. Ja, hey, even nog. Ik ben zo klaar. Rapunzel, Rapunzel, laat je haar neer voor mij. Ja, ja, ik kom. Maar eerst mijn haar nog eventjes kammen. Het zit een beetje te veel in de klit. Daarom gebruik ik deze borstel. Waarna het stukken beter zit. Hè? Dan nog snel wat krullen draaien. Na elk schoonheid slaap je weer. En om de veerkracht op te vrijen. Rapunzel, laat je haar neer. Ja, zo meteen. Ja, zo meteen. Ja, zo meteen. Maar eerst nog even wat shampoo, zodat mijn haar straks prachtig glanst. En dan werp ik het voor je voeten en je zult roepen, wow, het danst. Bent u dan nog, prins Bert? Ja, en ik wacht op je haar. Ja, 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 zo meteen. Maar eerst verzorg ik nog de puntjes met deze spray. Ik ben zo klaar. Hij ruikt zo fijn naar pepermuntjes. Pepermuntjes? Waar blijft het haar? Ja, zo meteen. Oh. Ja, zo meteen. Ja, zo meteen. Ja, zo meteen. Ja, zo meteen. Rapunzel, laat je haar toch zakken. Het is nu de hoogste tijd. Moet het alleen nog even vullen. Wat? Voor langdurige stevigheid. Huh? Dan nog even snel een masker. Voor de juiste vochtbalans. Wat? Je zult er stijl van achterover slaan. Van het volume en de glans. Waarvan? De glans. Prinses, alsjeblieft, ik heb nog meer te doen. Tot slot een spoeling voor de kleur. Al dat wachten tot ze klaar is, is niet goed voor mijn humeur. Laat mij toch klimmen, het wordt koud. Ik sta in de modder en het stof. Ja, ja, en een scheutje jojoba-olie. Wat? Anders is mijn haar zo tof. En dan als allerlaatste knip ik mijn haar een beetje bij. Een lokje hier, een lokje daar, met de schaar. La, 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 la. Volgens mij ben ik zover. Ah, eindelijk. Oh ja, heel mooi. En hup. Hè? Oh. Hé, hey, Dister, waar wacht je nou nog op? Ik kan er niet bij. Het is veel te kort. Oh, maar prins, nu ik erover na ga denken, jij met je vieze modderschoenen op mijn mooie schone haren? Nee, dank je. Dat was sowieso geen goed idee geweest. Maar leuk dat we elkaar hebben leren kennen. Dag, prins. Maar Rapunzel, dit kan toch niet? Dat is toch te gek voor woorden? Er moet toch ergens een deur zijn in deze toren? Maar, dat is toch... En zo zocht de prins nog een tijdje. Totdat hij teleurgesteld weer naar huis vertrok. Ik ga naar huis.